Hallo allemaal en welkom bij een nieuw filmpje. Ik heb vandaag een unboxing filmpje voor jullie, want ik kreeg een aantal weken geleden een heel erg leuk pakket van Maybelline toegestuurd om het 100-jarig bestaan van Maybelline te vieren. Zoals jullie kunnen zien is de doos echt heel groot. Heel erg mooi verpakt ook. En binnenin zitten er een aantal verschillende boekjes, zeg maar, van de jaartallen. En daarin zit dan telkens een look verwerkt en een aantal producten. Het is echt een heel erg leuk pakket en ik wil het graag samen met jullie unboxen. Ik start met 1920. Smoky Eyes on Fire. En zoals je kan zien zijn de doosjes echt prachtig. Op de achterkant zie je dan telkens eigenlijk een soort herinnering, zeg maar, van hoe de producten er toen uitzagen. En het ziet er echt heel erg leuk uit. Het is tijdens deze eerste jaren van de 20e eeuw dat het dragen van make-up buiten theaters vaker voorkomt. Vrouwen durven risico's te nemen met hun make-up. Ja, dat zie je ook wel een beetje op deze foto. Het is wel een heel erg leuke look. En dan gaan we eens kijken. Binnenin zitten een aantal producten, maar er zit telkens ook een mooie look in verwerkt. En stap voor stap hoe je dat precies kan doen. En dan zitten er een aantal producten in om je look te maken. Als eerste bijvoorbeeld een mooie lipstick in de kleur 342. Mauve Mania. Dat is een roze paarsige kleur. Dan zit er ook een oogschaduwpaletje in. Ook een heel erg mooi. In de kleur Smoky Black. Heel erg mooie kleurtjes. Er zit uiteraard een mascara in, Classic Volume Express. Ik moet zeggen dat ik wel benieuwd ben om de mascara's uit te testen van Maybelline. Deze heeft een vrij groot borsteltje. En als laatste zit er in dit pakket een eyeliner. Dus alles om die smoky look mee te maken, zeg maar. Ja, een heel erg mooi doosje om mee te starten. Dit was dus de jaren 1920. En dan gaan we verder met de jaren 1930. Maybell's Favorite staat er hierop. En ook dit doosje ziet er weer prachtig uit. Hele mooie look. En ook op de achterkant zie je een aantal producten hoe ze er vroeger uitzagen. En een look van toen. De jaren 30. Het is het eerste. Ja, het is eigenlijk in de jaren 30 dat het eerste gekleurde product van Maybelline op een reclamebord van Times Square te zien was. Zo leuk eigenlijk om te weten, zo die kleine weetjes. Ze brengen ook hun eerste gekleurde oogschaduw uit in dat jaar. Dus, of in die jaren. Dat is ook heel erg leuk. Hier zitten ook weer een aantal heel leuke producten in. En ook hier zie je weer een look die je perfect kan namaken. Dus heel leuk. En dan weer een aantal producten. Een rode lipstick in de kleuren 553 Glamorous Red. Een mooie bruinrode kleur. Als jullie willen, zal ik van de lipsticks, de oogschaduwdoosjes, allemaal nog aparte artikels maken met swatches. Want ook hier zit een heel leuk doosje in, Glamour Greens. Normaal ben ik niet zo voor de groene oogschaduw, maar misschien moet ik het gewoon eens proberen. Zien er wel leuke kleurtjes uit. Dan een mascara, de Colossal Volume Express. Dus dat is zo die gele. En dit is zo wat meer een gebogen borsteltje. En als laatste zit er in dit doosje, eens even kijken, een Line Refine Eyeliner Matic. Zo eentje die ik er kan uitdraaien. Handig. Dus dat was het doosje 1930. Dan gaan we naar 1940. Free to be Beautiful. Opnieuw een heel mooi doosje. En achteraan zie je een hele mooie look. Het is echt zo'n oude foto. Maar wel heel glamoureus, vind ik. Vrouwen beginnen in de jaren 40 te werken. En ook het merk Maybelline verandert in deze periode. Vanaf de jaren 40 is Maybelline ook echt te koop in de winkels. Amerikaanse winkels dan. Dus leuk weetje. En ook hierin is een hele mooie look en een aantal mooie producten.
En de producten. Ook hier zit een lipstick in. Een Pleasure Me Red. De nummer 547. Dit is echt een rode, rode lipstick. Mooi, mooi. Dan een van mijn favoriete Maybelline mascara's die ik al getest heb. De One by One mascara. Die verpakking ook zo leuk in het knalrode. En die heeft zo een raar borsteltje dat wel fijn werkt. Ik weet dat ik hem al eens getest heb en dat ik hem toen heel fijn vond. Dus ik ben benieuwd om hem opnieuw te proberen. En als laatste in dit doosje de Master Dry Matte Kohl Liner. Dus het is een gewoon oogpotloodje. In een zwarte kleur uiteraard. Dus ja, opnieuw een heel mooi doosje. Hele leuke inhoud. Dan zitten we aan de jaren 1950 Bombshell Glamour. Opnieuw heel mooi. En aan de achterkant zien we weer een oud product van Maybelline. De jaren 50, barsten van de energie. Popmuziek wordt van de radio geschopt door rock and roll. En pop art wint aan populariteit dankzij beeldgebruik in televisie, fotografie en stripalbums. Maybelline maakt de eerste automatische mascara. En valse wenkbrauwen en een oogschaduwpotlood. Dus Maybelline in de jaren 50. Ook hier zitten weer een aantal mooie producten in en een mooie look. Hierin zit een zwart nagellakje. Dit is de kleur Blackout. Dan hebben we een nieuwe Colossal mascara, maar een andere variant. De Go Extreme Volume. Maar het is een heel groot borsteltje. Meestal ben ik niet zo'n fan van mascara's met zo'n grote borsteltjes, omdat ik heel kleine wimpers heb en ik vind het moeilijk om ermee te werken dan. Maar we gaan hem proberen. En dan nog iets waar ik heel benieuwd naar ben. De Master Shape Brow Pencil in de kleur Dark Blonde. Volgens mij is dat wel een perfecte kleur voor mij. Dus het is zo een potloodje en dan zo'n kammetje. Fijn. Ik kan heel wat nieuwe Maybelline producten gaan uittesten de komende maanden. Heel leuk. Dus Bombshell Glamour, de jaren 1950. Dan gaan we naar mijn favoriete doosje, denk ik. Dit is Babydoll Eyes. En die ziet er zo mooi uit. Heel erg mooi. En op de achterkant zie je een foto van hun mascara. Heel leuk. De jaren 60. Eens even kijken. The Sound of Music is uitgekomen blijkbaar in de jaren 60. En uiteraard The Beatles. En Barbie en Ken beginnen te daten. Het ziet er ook al een beetje uit als een Barbie. Dus ja. We gaan eens snel kijken wat er in het doosje zit. Oh, hele leuke producten ook. Dus hierin opnieuw de look. En de producten. Ik zie hier als eerste een babylips. Een roze babylips. Daar ben ik altijd wel blij mee. Want ik vind die echt heel fijn, de babylips. Dan zie ik hier een color tattoo. In turquoise fever. Nee, turquoise forever. En deze heeft echt een hele felle kleur. Dus felle kleurtjes op de ogen blijkbaar in de jaren 1960. Opnieuw een Colossal mascara. Dit keer de Volume Express Cat Eyes. Dus hier zitten ook zo die leuke luipaardprint op de mascara. Ah, dit ziet er ook een fijn borsteltje uit. Zo'n gebogen dat je goed je wimpers mee naar boven kan duwen. Dus hier ben ik wel benieuwd naar om hem uit te testen. En als laatste een Master Kajal Kohl Liner. Dat is echt zo'n kajal potlood. Dus de jaren 1960 bij Maybelline. 1970 is Hippie Chic Glow. Echt een hippie foto. Heel erg mooi. En de achterkant is ook echt heel mooi. Er staat een product in van Maybelline. Promise Roger Your Strawberry Kisses. Dus ik denk dat dat zo'n soort van roll-on lipglossjes zijn. Oh, en de Great Lash Mascara komt uit in de jaren 1970. Dus heel erg leuk. Zo zie je die foto heel goed. Zo leuk. Echt een mooie advertentie ook. En binnenin zitten hele mooie producten. Opnieuw de look. En de producten.
Een mascara waar ik de laatste weken niets dan goeds over lees op Amerikaanse blogs. De Lash Sensational mascara. Dus hier ben ik echt heel benieuwd naar om deze te gaan uitproberen. Het borsteltje ziet er heel fijn uit. Dus die ga ik snel uittesten. Dan nog een Smoky Eyes doosje. Dit keer in de kleur Natural Smokes. Heel mooi doosje. En een Terre Indien bronzingpoeder. Als ik het uit het doosje krijg, ja. Zo'n driehoekje met het bronzingpoeder. Deze is al heel lang bekend bij Maybelline. Ik heb hem nog niet getest, dus ik ben wel benieuwd. De kleur ziet er best oké uit. Niet te veel shimmers zo te zien. Dus ja. Ook deze vind ik heel erg leuk. Dan zijn we bij de jaren 1980 en dat ziet er ook heel leuk uit. Moisture Whip. Ik denk dat de Moisture Whip iets van lipsticks waren. Ja. En ook de achterkant ziet er weer zo leuk uit. Een advertentie en dan de producten zie je hier. Dus heel erg leuk doosje. Nog eens kijken wat er binnenin zit. Oh, 2 color tattoos van Maybelline. Eentje in de kleur Infinite White. Dus een witte kleur. En eentje in een Mauve Crush. Oh, dit is er zo eentje met een speciaal effect, denk ik. Zo wat blauw-paarsig. Ziet er wel heel mooi uit, eigenlijk. En dan nog een Master Graphic Liner. Oeh. Heel leuk ook. Dan, ik denk, nog een van mijn favoriete doosjes is Natural Beauty. Dit is de jaren 90. Hele mooie foto. En ook de achterkant ziet er weer heel leuk uit. De jaren 90 blijft Maybelline zich wereldwijd exporteren. En de slogan Maybe she's born with it, maybe it's Maybelline komt uit. Die hebben we allemaal wel 1000 keer gehoord, denk ik. We gaan eens kijken wat er binnenin zit. Ik denk dat dit mijn favoriete inhoud is. En de look. Ik start met een Diamond Glow Eye Studio. Een oogschaduwpaletje in de kleuren koffie. Dit zijn mijn oogschaduwkleurtjes, ja. Deze ga ik wel vaak gebruiken, denk ik. Dan zit er een testertje in van een Super C Better Skin Foundation. Dit is de kleur Femme Chanel. Ik hoop dat de kleur goed is voor mij, want deze wil ik al een tijdje uitproberen. Opnieuw een Baby Lips. Deze keer de paarse variant. Een bruinige kleur. En als laatste een concealer. De Super C 24 Concealer in de kleur Light Beige Clair, nummer 2. Het is zo'n gewoon een concealer met een applicator. Ja, hier ben ik ook wel benieuwd naar om deze te gaan proberen. Dus een hele leuke inhoud in dit doosje. We hebben er nog 2 te gaan. De jaren 2000 Ravishing Fashionista. Een heel rood doosje. Met roosjes. En ook op de achterkant zie je roosjes. In de jaren 2000 lanceert Maybelline New York hun Color Sensational lipstick in 60 verschillende kleuren. En ook dit is een leuke look met een aantal rode producten. En de inhoud. Als eerste de mascara. De Falsies Volume Express Flirt mascara. Deze ga ik uiteraard ook uitproberen. Ik heb heel wat mascara's om te testen, denk ik. Dan een Super C 24 Color in de kleur 510 Red Passion. Dus het is er zo eentje met een lipstick en dan een verzorgende balsem. Ik heb ze al eens getest in een nude kleurtje, maar deze rode is ook heel erg mooi. En als laatste zit er nog een nagellakje in. De Super Stay Gel Nail Color. Dus die zou 7 dagen blijven. En dit is de kleur Rouge Profond Deep Red. En dan het laatste doosje is uiteraard de future, de toekomst. We kunnen het uiteraard niet voorspellen wat Maybelline ons nog allemaal te bieden heeft. Maar ik denk dat dat wel helemaal goed komt. Hier weer een heel leuk doosje. En ook de achterkant is best leuk. En we gaan eens kijken wat daarin zit. Oh, heerlijk. En hier zit ook nog een look.
ik start met deze De Terre Indian Bronzing Powder met een blusher. Heel erg mooi. Die ziet er echt zo mooi uit. Ik denk dat ik deze zelfs heb. Maar ik heb hem al een tijdje niet meer gebruikt. Ik vraag me niet waarom. Die is wel heel erg mooi. Dan opnieuw de paarse babylips. Deze heb ik dubbel, denk ik. Ja. De Colossal Volume Express Mascara. Ik twijfel of dat we deze ook al hebben gehad. Dus deze. En als laatste de Moss Precise Eyeliner. En daar heb ik eigenlijk al heel veel goeds over gehoord. Het is echt zo'n fijne punt. Dus dat heel erg leuk pakket van Maybelline. Mijn grote doos is leeg. Maar het is echt een heel leuk pakket om bij te houden. Ook die kleine doosjes. Het is echt... Ja, ik was helemaal in de wolk toen ik dit pakket ontving. Het is echt super leuk gedaan. Heel erg leuk. Dankjewel Maybelline. En jullie zien vast en zeker een aantal reviews, artikeltjes met deze mooie producten. Zoals ik zei, ik denk dat ik de lipsticks in één artikel ga laten zien. De oogschaduwdoosjes. Misschien ga ik wel een look namaken. Ik ga het eens even bekijken. En als jullie een idee hebben, laat het me zeker weten in de comments. Bedankt om te kijken en hopelijk vonden jullie deze Maybelline unboxing leuk. Dag!